We zijn nog steeds bezig met de wonderenwereld van de paddenstoel. Tom, je hebt een paraplu bij je en een zaklamp. Ja. Het regent niet. Waarvoor is die paraplu? Deze paraplu gaan we gebruiken om de sporen hopelijk zichtbaar te krijgen van de paddenstoelen. De paraplu zorgt dat het donker is. Ja. En met een zaklampje ga je een beetje licht schijnen. Ja. In de hoop dat we iets kunnen zien. Ja. Nou, ben benieuwd. Wat moet ik zien? Nou, als je heel goed kijkt, dan zie je hele kleine puntjes die je zelfs op en neer zien gaan. Doordat we ademhalen, want ja, ze zijn zo klein. Ieder zuchtje wind zorgt ervoor dat ze worden verspreid. Ja, en ze komen nu dus echt gewoon met duizenden sporen komen uit dit paddenstoeltje. Dat zullen mijn oude ogen zijn, denk ik. Maar ik zie het. Maar Jij jij ziet het beter. Het is heel moeilijk te zien, maar ik zie echt een wolk. Je ziet het gewoon heel voorzichtig, zie je het op de wind, zie je ze op en neer deinzen. Nou, hier hebben we een soort kaaszwam. Een kaaszwam. Ja, nou, het ziet er ook een beetje uit als een zuivelproduct. Ja. Ik zou hem niet eten, maar... en het leuke hieraan is, je kunt zien hij groeit op een boom. Dus je hebt ze niet alleen in de bodem zitten, maar ook in hout groeien ze natuurlijk ook. Ja. En het bijzondere aan deze is dit is ook nog een buisjeszwam. Je hebt verschillende soorten manieren waarop dat paddenstoelen hun sporen loslaten. Mm-hmm. Dit is er één van. Dus je hebt bijvoorbeeld schotjes, maar je hebt ook buisjes. Je kunt ze ook hebben dat ze helemaal vlak zijn. Ja, en hier kun je heel mooi zien dat hij dus duizenden verschillende buisjes heeft waar dus al die sporen uitkomen van. Ja. Wat is het verschil tussen een zwam en een paddenstoel eigenlijk? Nou, de zwam is het volledige organisme. Ah. Dus alle schimmeldraden die in het hout zitten, plus dan het vruchtlichaam, dat is de zwam. En dan de paddenstoel, dat is alleen hetgene, echt de vrucht zelf. Nou, we hebben een aantal paddenstoelen hebben we gezien. Alleen waarschijnlijk met 10 tot 15% van de schimmels die produceert een paddenstoel. En van de schimmels die geen paddenstoel produceren, hebben we dan ook nog weer een hele losse groep, de korstmossen. Binnen de korstmossen heb je dan weer nog weer twee groepen. Eén, de korstmossen die echt plat op een steen zitten. En de korstmossen die ook nog iets van een vruchtlichaampje maken, zoals dit hier. Veel schimmels, wat ik zei, die hebben het probleem dat ze geen glucose kunnen aanmaken. En deze schimmel heeft het opgelost door algen op te nemen in zijn eigen lichaam eigenlijk. Ja. Dus dit is eigenlijk een boer. Hij maakt ruimte voor algen. Die algen pakken die ruimte in. Nou, er komt zonlicht op. Die algen die maken glucose aan door fotosynthese. Ja. En de schimmel pakt dan een deel van die glucose om zijn eigen lichaam te voeden. Die gebruikt die algen om de glucose te maken. Ja, hij is dus eigenlijk gewoon net als ons, als een boer bezig. Ja. Het bijzondere in de schimmels is, die zitten overal. En je zei al, wij hebben ook gewoon... Overal. Zit op Het ons. zit in onze huid. We kunnen er niet omheen. Ons hele leven wordt beïnvloed door schimmels. Gisten bijvoorbeeld, die ons brood laten rijzen, bier maken, noem het maar op. Alle fermentatie. Veel medicijnen worden gemaakt door middel van schimmels. Ja, zonder kunnen wij gewoon niet leven. Ja.